Een Limburgse man, maar we gaan toch maar netjes over naar het Nederlands, is de auteur van een heel bijzonder boekje dat ik maar meteen eventjes aan u wil presenteren. Langs Mijnen en Groeven. Een boekje over wandelpaden. Zult u zeggen, nou ja, dat is toch niet zo bijzonder, want er zijn voldoende boekjes over wandelpaden. Maar Olaf Op den Kamp, hartelijk welkom. Het is toch wel een heel bijzonder boekje, want het gaat niet over de bovenkant, maar over de onderkant. Ja, over de ondergrond inderdaad. Ja. Ik wilde de mensen eens wat anders laten zien. Hè. Vaak gaat wandelen alleen maar voor het wandelen. Hè. Je gewoon kilometers maken. En Kennedy Mars heb ik ook vaak gelopen, maar je loopt en je ziet niks. En dit is juist een boekje bedoeld om gewoon wat te zien en te weten wat je ziet ook. Maar dus, is onze ondergrond zo interessant om daar een wandelrouteboekje over te maken? We zitten in de meest interessante ondergrond van Limburg, zeg maar, van Nederland zelfs. Hè. We hebben gewoon van allerlei tijdperken die er zijn geweest. Hè. Denk aan het Carboon, de steenkooltijd. Denk aan het krijt met de mosasaurussen. Denk aan de ijstijden, toen de lus werd afgezet. Daar hebben we gewoon alles van. En de rest van Nederland, ja, dat is allemaal maar het slip van de Maas en de Rijn wat daar is neergelegd. En hier heb je zo'n grote diversiteit. En dat merk je aan alles. Dat merk je aan de huizen, dat merk je aan de plantengroei, dat merk je aan het landschap, aan het relief. Ja, diverse wandelroutes die mij de onderkant van het landschap willen laten zien. Maar ik kan die onderkant toch niet zien? Je kunt de onderkant niet zien, maar ja, daarom heb ik een beetje onderkant meegebracht. Soms kom je dingen tegen die je daaraan herinneren. Dat kunnen dus gewoon stukjes grond zijn. Hè. Bijvoorbeeld een mergelblokje of een mergelrots. Nou, voor rotsen gaan we naar het buitenland. Nou, ik wil laten zien met dit boekje dat we ook rotsen in Limburg hebben. En dat zijn dan kalkrotsen, die zijn geel, die zijn niet zwart. Wat is er mooier als een stukje steenkool wat je ergens vindt en dat je dan kunt oprapen en dan denk je van hé, onze voorouders hebben dit vroeger opgeruimd, dat was voor hen heel kostbaar. Of je loopt door het Geldal en je ziet allemaal zinkviooltjes en je weet niet waar ze vandaan komen. En als je dat boekje hebt gelezen, dan weet je een paar kilometer verderop in het Geldal was zinkindustrie. Dat slip is meegespoeld en daardoor groeien die bijzondere plantjes daar. Ja. Je hebt dat boek zelf gemaakt, tientallen wandelroutes staan erin. Tiental, hoe heb je die geselecteerd? Nou, ik loop al vanaf mijn 8e en ik ken allerlei routes, ik ken allerlei plekjes. En ja, ik wil de mensen gewoon meenemen naar die bijzondere plekjes die ik ken. En dit zijn dus gewoon routes die geselecteerd zijn op alle tijdperken. Dus ze gaan zowel over het steenkooltijdperk, over het tijdperk van de vuursteenmijnbouw in het Savelsbos, over de kalksteenwinning die in de buurt van Maastricht natuurlijk heel erg belangrijk is, maar ook langs de Maas waar je grindplassen hebt en ook een klein stukje over de grens waar die zinkindustrie zit. Ja, het gaat met name over de onderkant, maar ja, de onderkant kan niet zonder de bovenkant en omgekeerd natuurlijk. Nee, hè? Nee. Want ja, de bovenkant, de bloemetjes, de boompjes en dat soort zaken, die hebben die onderkant heel hard nodig. Ja, die komen ook heel ruimschoots aan bod. Ik probeer in het boekje ook te laten zien van hey, kijk, hier zit lus in de grond. Nou, dan vind je hele andere planten. Zoals er op de Brunsumer Heide bijvoorbeeld zilverzand in de grond zit. Hè. Daar vind je heidestruikjes en daar vind je zonnedauw. Nou, dit is gewoon, het ene kan niet zonder het andere. Ja, we zien ook wat foto's langskomen die daarover gaan. Hoe interessant zijn wij in Limburg? Jij zei, we zijn heel erg interessant op dat gebied. Ja. Maar hoe belangrijk zijn we dan met onze ondergrond? Voor Nederlandse begrippen zijn we super bijzonder. Als ik dit boekje zou schrijven en nog een klein stukje zou uitbreiden richting Eifel, Ardennen, dan zou ik ongeveer alle geologische tijdsperken die ooit in de geschiedenis van de aarde zijn voorgekomen, zouden kunnen beschrijven. Nou, maar heel flauw, zou je eens een boekje kunnen schrijven over de Veluwe? Ik noem maar eens wat. Nee, over de Veluwe niet. Daar heb je alleen maar de stuwwallen en dan heb je het gehad, zo'n beetje. Dus dit is gewoon heel afwisselend en ik denk dat dat ook een van de redenen is waarom er steeds meer toeristen naar Limburg komen. Ja. Je probeert natuurlijk ook die toerist daarmee te bereiken. Maar wat was jouw doel op het moment toen je dat boekje schreef? Wilde je de mensen bewust maken van die ondergrond? Ja, ik loop heel veel met mensen. Ik doe heel veel rondleidingen. En je merkt dat er gewoon behoefte is om kennis over het landschap te krijgen. Dus dat wil ik de mensen bijbrengen. Een tweede wat ik wil bijbrengen, ik heb zelf 2 kleine kinderen. Veel mensen, jonge mensen gaan niet meer wandelen. Die hebben allerlei andere dingen, sportschool, werk, weet ik veel alles. Nou, dit zijn ook wandelingen die bewust zo zijn gemaakt dat ze af te korten zijn tot op kinderniveau. Je kunt een uurtje gaan wandelen met je kinderen en dan heb je toch heel veel gezien. Je kunt als volwassene kun je er een hele dag van maken als je belangstelling genoeg hebt. Maar je kunt ook gewoon even een zondagmiddag gaan wandelen. En voor al die doelgroepen heb ik geprobeerd een wandelroute te beschrijven. Ja, niet alle doelgroepen zijn archeologen om te beginnen. Heb je het boek ook wel toegankelijk gemaakt voor de doelgroep? Ik heb geprobeerd inderdaad zoveel mogelijk te verduidelijken, ook aansprekende dingen. Dus als je inderdaad ergens langs loopt dat je een steenberg ziet, nou, niet dat je zegt van nou hier ergens aan de ondergrond zit dit of dit. Nee, je moet het kunnen zien. Ja. Dus je komt langs een mijnschacht als je de route in het Wormdal loopt. Je komt langs de vuursteenmijn waar deze vuursteenbijlen zijn gemaakt.
Je kijkt in dat grote gat van de Enschiegroeven, zagen we net al langskomen. Je ziet de zinkveeltjes langs de Geul groeien. Dus alles wat je ziet, dat beschrijf ik. En alles wat je niet ziet, ja, wat zou ik daarover schrijven? Nou, je hebt er 10-tal beschreven. Heb je toch een gebied in Zuid-Limburg waar je zegt, ja, maar dat is toch heel speciaal voor mij? Ja, de Brunsumer Heide, dat blijft toch wel een van mijn favoriete gebieden. Ja, het is gewoon een gebied wat heel veel mensen gewoon niet kennen of ja, in ieder geval onbekend is. Maar het is zo afwisselend. Je hebt vochtige gebieden, je hebt droge gebieden. Je hebt vleesetende planten, je hebt heel veel paddenstoelen. En ja, het is gewoon een heel mooi gebied. Oké. Die prachtigste wandelingen staan hierin beschreven. Alleen dan op een andere manier, niet over de bovenkant, maar over de onderkant. Hoe kan ik eraan komen aan het boek? Dus in alle boekhandels in Limburg, tenminste zeker in het zuiden, is het verkrijgbaar. En anders via uitgeverij TIC in Maastricht, daar is het te krijgen. En iedereen binnenkort loopt door het Zuid-Limburgse land met zijn neus in de boeken. En kijkt dan naar de onderkant van ons Limburg en niet langer naar de bovenkant. Oluf Op den Kamp, de auteur van dit boekje, bedankt voor je komst naar de studio. Dank je wel.